Hey, hallo allemaal. De laatste tijd ben ik natuurlijk vooral bezig geweest met lopen voor Lyme. En toen er een pakketje binnenkwam, toen dacht ik ook van, oh, dat is weer iets voor lopen voor Lyme. En dat zou ik dan weer in de pakketjes doen en dan weer, ja, zou dat weer naar iemand anders gaan. Maar ik kreeg dit pakketje en er staat op, open mij voor de camera als je dat leuk vindt. En ik dacht van, ja, het zal wel weer iets zijn voor lopen voor Lyme. Dus ik maak het eerst even open en dan kijk ik wat erin zit. En dan beslis ik of ik het voor de camera moet openen. Maar het is helemaal niet voor lopen voor Lyme. Het is voor mij. Ja, ik had het dus al opengemaakt. Alleen de inhoud heb ik nog niet bekeken. En hier zat een... Ja, hij is eigenwijs Elise. Ja, ik heb de vlog van Elise al bekeken, dus ik weet dat het van Elise is. Maar ja, als je de vlog van Elise kijkt, dan weet je, ja, hij ging niet zo goed dicht. Maar goed, ja, het is dus een pakketje van Elise, maar goed. Ik moet deze eerst openmaken. Made especially for... Lisanne, want post is leuk. En dat soort dingen. Van, dat zie je binnenin. Heb ik al in je vlog gezien. Wow. Het is helemaal volgeschreven. Superleuk. Even lezen. Hey Lisanne, hoe laat is het? Tijd voor leuke post. Bram. Het staat er ook. Deze keer geen post voor lopen voor Lyme, maar post voor jou. Superleuk. Echt een superleuke verrassing. Ja, ik had Elise een pakketje gestuurd voor haar verjaardag en wilde ze me voor bedanken. Gewoon, ze vond het leuk om een pakketje te sturen. Ja, dit is echt superleuk. Nou, alvast bedankt Elise, maar dit is dus het pakket. En hier zitten allemaal dingen in. En ja, er stond in de brief al, het zijn allemaal kleinigheidjes en het is gewoon voor leuk, maar ja... Ik hou van kleinigheidjes en van leuke dingen. En jullie als het goed is ook. Dus ja, laten we ze samen gaan uitpakken. Ik wilde zeggen, oh, ze heeft ook die leuke washi tape. Maar volgens mij heb ik die aan haar gegeven. Superleuk. Oh, en deze ook. Dit is als eerste een super schattig cadeauzakje. Volgens mij is dit er zo eentje van de Hema. Met een... stickervelletje met allemaal hartjes. En ik hou echt van sticker. Als ik post stuur, plak ik overal stickers op. En ja, dat vind ik gewoon heel leuk om te doen. En ja, dit is zo schattig verpakt. En hier een leuk gezichtje. Superleuk. Yeah. Dit is een kaartje van Elise. Deze heeft ze zelf gemaakt. Elise heeft trouwens ook gewoon een YouTube kanaal. En ze vlogt ook samen met haar vriend. Dat heb ik pas laatst ontdekt. Superleuk om te zien. Dus ik zou zeggen, ga haar zeker volgen. Ik denk dat als je mijn video's leuk vindt, dat je haar video's ook zeker leuk vindt. Maar ja, dit kaartje heeft ze dus zelf gemaakt. Super schattig. Ik had die kaartjes al gezien. En ik zei elke keer, ah, ze zijn zo leuk. En ze zijn ook heel erg leuk. Laat hem mij vallen. Ik vind hem echt heel leuk. Ik wilde hem niet op de grond gooien. Maar goed. Ja, ik vind dus dat het net een kaartje is wat je zo in de winkel gekocht had kunnen hebben. Het is echt ja, heel erg leuk. Kijk nou hoe schattig ingepakt. Dit is, hier staat op dit cadeautje bevat twee Lisanne dingen gecombineerd tot één. Met zo'n schattig strikje erop en tapeje. Het is echt bijna zonde om het open te maken. Oh my god. Ik denk dat ik weet wat het is. Ja, kijk. Dit is het tape. En het is iets met sushi. Ik ga het nu openmaken. Ja, dit is zo leuk. Kijk nou. Oh. Dit zijn allemaal... Nou, dit is gewoon een sushi washi tape. Super schattig. Oh, dit vind ik echt heel erg leuk. Deze ga ik zeker weten gebruiken. Op naar het volgende cadeautje. Er staat op, enjoy the little things. En het is super schattig weer ingepakt. Oh, al dat papier is ook zo leuk. Kijk, het zijn twee potloodjes. Superleuke. Met stipjes erop. Altijd handig. Ik moet zeggen, ik heb niet heel veel potloden in huis. Dus dit is eigenlijk wel heel handig. Heel erg leuk. Zo leuk dat er zoveel aandacht en liefde in is gestoken. En ik heb dus net... de video gekeken waarin Elise ermee bezig was. En dat was ook heel leuk. En ja. Oké. Hierop staat Little Gift. Het is
ook weer zo schattig verpakt. Alles is zo leuk verpakt. Oh, wauw. Het zijn oorbellen. Ze zijn blauw. En klein. Maar wel heel schattig. Heel subtiel. Leuk. Ik zal nog wel even kijken of ik alles in een close-up kan filmen. Zodat je het allemaal wat beter kan zien. Want ik kan me voorstellen dat die oorbellen niet zo heel goed te zien zijn. Zo. In het grote beeld. En ik ben nog lang niet klaar met cadeautjes. Weer eentje zo super schattig ingepakt. We gaan het openmaken. Laat het allemaal weer vallen. Dit is super schattig. Het is een mini potje met ja, steentjes erin. En er staat een stickertje op met je bent een kei. Hoe schattig. En er zat nog een plaatje bij met celebrate the day. Sorry als je wat dingen van buiten hoort. Kan ik er niks aan doen. Dus dit schattige plaatje. En dan ga ik meteen door naar deze, want hier zit ook zo'n schattig plaatje om. Dit is Hello Sunshine. En dit is een plat pakketje. Oh. Dit is zo leuk. Dit is een nagelfijl. Sorry, je hoort me stuiteren op de bank. Het is een nagelfijl. En ik was laatst met iemand in de HEMA. En toen zag ik die nagelfijl. Toen dacht ik, ja, die wil ik hebben. Maar daarvoor had hij al gezegd van, ja, je bent echt zo iemand die de economie wel draaiende houdt. Dus toen dacht ik, ik weet niet. Maar nu denk ik, ja, hij is echt superleuk. Het is dus een nagelfijl in de vorm van een veertje. Hoe schattig. Oh, dit is weer zo leuk ingepakt. Met de leuke washi tapes en sterretjes. En op een van die sterretjes heeft ze een gezichtje gemaakt. Het is zo leuk. Oké, daar gaan we. Het rinkelt. Nog meer oorbellen. Oh, deze vind ik leuk. Dit zijn echt Lisanne oorbellen. Kijk. Het zijn driehoekjes. Ik heb heel lang zulk soort gehad. Maar die hadden dan net weer de kleurtjes die niet helemaal overal bij pasten. En dit is blauw. Ik draag bijna altijd blauw. Dus nice. Deze zijn echt heel leuk. Die andere waren ook al blauw. Goed opgelet, Elise. Ja, deze zijn echt heel erg leuk. Oké, er zitten gewoon nog twee cadeautjes. Hier zo leuk ingepakt. Nog meer. Oh, hier zit een briefje bij. Ik weet dat je niet altijd sieraden kunt verdragen, maar ik zag een aantal oorbellen bij de HEMA waarvan ik dacht dat je ze leuk zou vinden. En anders kun je ze altijd nog als sleutelhanger gebruiken. Maar ja, dat klopt wel. Ik draag meestal, als ik sieraden draag, dan draag ik oorbellen. Ik hou van oorbellen. En dit zijn schattige sterretjes. Ja, echt heel erg leuk. Oké, nog één cadeautje. En de hele bank ligt hier helemaal vol met heel veel spullen en inpaksels en heel leuk. De laatste, dit is best de grote. Om je mooiste Sharpies / washi tape, et cetera, in te bewaren. Dit is ook echt zo leuk ingepakt. Oh, deze is ook zo leuk. Het is een etuietje. Ja, deze is ook van de HEMA. Super schattig. En volgens mij zit er ook nog iets in. Ja. Oh, dit is heel schattig. Dit zijn lieve heersbeestjes. Volgens mij zijn het stickers of zo. Ik weet niet wat het zijn. Maar je kan het sowieso opplakken natuurlijk. Kijk nou. Dit is zo schattig. Oh, en er zat nog iets bij. En weer een briefje. Kiekeboe. Ja, dat staat er echt. Er staat echt kiekeboe. Een paar lieve heersbeestjes en een aantal zelfgemaakte tags. Oh, wat leuk. Die heeft ze zelf gemaakt. Dat is ook echt super leuk om te doen. Met vlaggetjes. Zo zie je dit niet. Zo. Maar ja, die ga ik zeker weten gebruiken. Dat is echt heel erg leuk. En het leuke etuietje om dingetjes in te bewaren. Dat is ook handig om mijn favoriete dingetjes inderdaad mee te nemen. Als ik dan even naar mijn ouders ga en ik wil een kaartje schrijven of zo. Of ik wil boven iets schrijven. Dan kan ik het hierin doen. En dan hoef ik niet zo alles mee te nemen. Dus ik denk inderdaad dat ik hier mijn favoriete Sharpies en washi tape en pennen in ga doen. Goed idee, Elise. Het waren zoveel cadeautjes. Dat waren dus alle cadeautjes van Elise. Het is echt superveel. Dankjewel, Elise. Je bent echt een schat. Superleuk. Ook superleuk om het eerst in je vlog te zien en daarna de cadeautjes open te maken. En oh, ik ben nu vergeten om een foto te maken van alle dichte cadeautjes, zodat ik die op Instagram kan zetten.
Shit. De cadeautjes zijn heel erg leuk. Ik ben er heel erg blij mee. Het is echt zo'n pakketje waar je weer helemaal vrolijk van wordt. Dus dankjewel. Ik hoop dat je deze video leuk vond om naar te kijken. Als je de video leuk vond, doe een duimpje omhoog. Ik zet het kanaal van Elise in de beschrijving. En ook haar vlogkanaal, die is ook heel erg leuk om te volgen. Want ze vlogt dan samen met haar vriend. Heel erg leuk. En ja, je kan ook op mij abonneren als je dat leuk vindt. Dan ja, word je op de hoogte gehouden van mijn video's. Mijn video's zijn ook best leuk, vind ik. En ja, hopelijk dan tot de volgende video. Bedankt voor het kijken. Doei!